De volgende dans die we gaan doen is de blauwe kormloon. Het is een hele oude dans, maar we hebben hem eigenlijk pas ingestudeerd. En of we het weten willen of niet, dan kan natuurlijk een beetje een foutje in optreden. Maar we hebben hem speciaal ingestudeerd voor dit festival. We gaan dansen de blauwe kormloon. Laatste dans weer we hier van vanmiddag brengt. En dat is de kleine mullen. Dan moet er nog een paar uit. Als we de grote mullen doen, dan kunt er allemaal vier paren dansen. Vinden we niet zo leuk. We dachten dan met z'n allen komen dansen. Maar één paar heet eruit. En dat is helemaal niet erg, want ik kan het wel zien. Het geeft twee aan twee. De kleine mullen. Thank you.
zullen we nogal een lessendans doen hier. En dan denk ik dat we allemaal een volle dorst hebben gekregen. Want dit is ook weer een dans die we speciaal voor dit festival hebben ingestudeerd. Het is een oude dans, dat blijven wij bij, de hand van de folklore. En wat zult u? De bierpolka. Veel plezier allemaal. Jawel!